Vroeger, zo rond deze tijd, woonde je niet in Gouda, maar in Pijpenburg. Zo heette onze stad in carnavalstijd. Zo'n 8 plaatselijke carnavalsverenigingen zetten apart of gezamenlijk de stad op stelten. Met veel muziek onder leiding van een heuse stadsprins. Hoog torende hij uit boven de praalwagens in de jaarlijkse optocht met honderden deelnemers. Het grote verkleedfeest begon met de overhandiging van de sleutels van de stad door de burgemeester aan prins Floris de Zoveelste. Carnaval in Gouda, een historische herinnering. Alaaf! Misschien, schat, moet je even inzoomen. Dat is educatief, dit. Kijk, er moet je even kijken. Zie je? Ze hebben alles bij zich. Ik heb er goed opgevoed. Echt waar.